Naar aanleiding van het Noordzeeakkoord wil de oerhiet een visgebied boven Schiermonnikoog sluiten. Dit nijs voelt net in goede ere bij de garnalenviskers. Ja, dat is weer een van de zoveel gebieden wat ze sluiten. En uiteindelijk dan blijft er verrekt weinig oer om je beroep nog uit te oefenen. En als het nou zo is van ja, echt een gesprek en je kan er wat mee uithalen, maar dat is net zo. Je zit er wel aan de tafel, ze gaan je wel aan de tafel, want we leven in een democratisch land schijnbaar. En ze kunnen ons net passeren. Maar het is gewoon slikken, afstikken. Als we net doen wat hun in de hassen hebben, dan ben we er af, zeg maar. Dan is die in. En de NGO's, de natuurorganisaties, die toch dan het heel wat opgaan met de natuur, maar dat hebben ze gewoon helemaal net. Hè. Het gaat alleen maar om hutte speakers en handjeklap. Wat willen wij er beter van? En als ze nou echt eens een keer iets voor de natuur dienen, dan zullen ze heel horen denken van, want dan zullen ze echt wat meer tjenstand bieden, dat zijn die grudde windmolenparken. De FNP Noord-East-Friesland kreeg een tip van gemeentebelangen het Hoge Land over deze plan. Daar schrok ik wel wat van, want vooral je mensen dus om jou bij in Noord-East-Friesland. Nou ja, daar zijn de viskers minder, maar ook mensen, aanverwanten, zeg maar, opvarenden, mensen die uit het dorp komen, die in deze sector werken. Dus we dachten blinder van, je mag wat mee doen. We zijn vol burgers en dus ons college die op hechten. Dus toen hebben we een aantal vragen gesteld, waaronder van, weet je van wat er nou speelt en wat er baat. Dat is een vraag van u geweest. Maar zijn, wat zul je hem doen met de passeerde garnaalviskers? Want de garnaalviskers die vielen hun passeren, oftewel ze vinden net dat ze goed mijn aanbinden. En wat we heel wichtig vinden, we zijn aandeelhouder van de gemeente van Haven Lauwersoog. En we vinden heel belangrijk dat je wel de reuring blijft. En daar zijn de viskers echt beneden. De Haven van Lauwersoog zijn echt mijn opknapbeur ontgaan. Zij zijn er echt mee bezig om je de dynamiek te brengen. Dus het stukje water, waard, de visserij. Maar ik van boet nu, van Lauwersoog, maar ik van Lauwersmar, loeken ze naar binnen toe. En dat was gewoon een soort een belevingscentrum voor mij. Dus het is heel wichtig dat we voor deze viskers opkomen. Ze worden gewoon kwijt. En wat we verkeerd doen, dat zijn argumenten, dat slaat compleet nergens op. Op het Waddenzee is het zo, dan broek ze bodemberoering. Bodemberoering. Nou, wij gaan net door de bodem, wij gaan heel lichtjes over de bodem. Ik ben 80% op het watvisker en ik vis proteïs, schimmer de kou en Ameland. En dan had een prominent van de Waddenvereniging, een figuur, die gaat op een knibbeltjes op zo'n plaat lezen om aan te wijzen wat voor zandwarmpjes daar al in zitten. En dan zei het ervan, de visserij is heel schadelijk voor deze plaat. Want daar gaan ze overheen en dat vernielen ze. Hij had net in de gaten dat die visserij al meer dan 100 jaar is en dat die plaat er nog steeds is. Mensen die moeten hun eens een keer achter de een krabje waar ze mee bezig zijn. Ik ben helemaal klaar met die mannen. Er is niks meer van het hele Wad in Noordzee kustgebied oer qua natuur. Het is al hier beïnvloed door de mens. Nou, dan moet ze net met een bodemberoering komen bij de visserij. Dat kan daar net meer. Dat is net meer geloofwaardig. En dat allemaal aan bestaan blijven maar en bereikbaar blijven maar, dat snap ik. Maar ik kom net met bodemberoering bij de visserij, want dat slaat compleet nergens op.